hebben joerd eigenlijk uw slot-event van het Ierlijkse jeugdwerk. We hebben hier een grote activiteit van het christelijk jeugdwerk die Tjerksterdeel. Voor alle bijen uit die Tjerksterdeel. Het is thema sport en gezondheid. Dus we gaan heel grote activiteiten met sport en bewegen. En daarbij krijgen ze al die gezonde dingen om te eten. Ja, wij doen een hele prutte van de jeugd. We gaan jongerendagen hier in Glinsenstaten, maar ook in het Warpen zelf. Wij bemiddelen soms, als er wat is in het Warpen van de jeugd en jongeren en leiding, ik vooral vrijwilligers. Maar we organiseren vooral hele leuke activiteiten van de band. Elke keer dus opzij en dan weer. Wij vinden het heel belangrijk. Het is om te beginnen al mooi dat er een activiteit is voor de jeugd. Het zijn natuurlijk een paar moeilijke jaren geweest waarin niet zoveel kon en nu kan het weer. Dus we zijn heel blij dat er weer activiteiten zijn. En wij vinden het heel mooi om ook karate daar een plek te kunnen geven. Zodat mensen daar een beetje mee kunnen kennismaken en weten dat het er is hier in Burgum. Vorig jaar hebben we voor het eerste Expeditie Robinson dien. Dat was van gezin. Daar konden ook de Heiden en de Mem. Maar het was ook een heel groot succes. En nu hebben we dit, met opblaascursus, maar ook aan de andere kant bij het Lutger hebben wij steps. En ze kunnen een skieler workshop doen, de band. Dus er is eigenlijk van jong en oud eerder wel wat te doen. Hoe belangrijk vindt het FNP dat er jeugdwerk is? Nou, we vinden dat ontzettend belangrijk en ontzettend wichtig. En we zetten dus ook altijd in voor het jeugdwerk. Net alleen op Sunday, maar ik gewoon het hele jaar terug. De best speciaal voor thuiskamer. Ja, maar ik vind het ook wichtig. We waren op vakantie samen met de vrouw. Maar ik zei vorige keer, ik maar die en ik zei, ik kom gewoon weg. Nou, die even op een deel. Ja, wat is hier?